Lopen de 3 dagen, kijk rustig mee in. Hutje is, waar het hutje is, dan op de bezien. Maar Venrooy met 3. Wij komen van heel weet weg, hè. Dus, 3 liedjes uit de gemeente Venrooy in de finale van het LVK vorig jaar. Een ongekende luxe als ze bedenkt dat de liedjescultuur van Rooy eigenlijk nog in de kinderschoon stiert. Maar de successen van liedjes uit Venrooy komen niet uit de lucht vallen. Carnavalsvereniging De Pielaars heeft van het liedjeschrijven topsportgemak. En daardoor Venrooy nadrukkelijk op de kaart gezet. In Venrooy noemen ze dat de Rooyse lente. Het echte succes is eigenlijk begonnen in 2011. Toen we met de stappers het TVK wonnen. En dan hebben we natuurlijk tussendoor ook, en dat was ja, denk ik voor ons als commissie een echte bevestiging dat Brechtje en Nelke ook in de finale van het LVK stonden. Dat we op de goede weg waren. Zeg maar. Waar we een keer 25 jaar niet echt in de Limburgse vastelovens liedjescultuur zaten, zien we in die Rooyse lente er wel ingekomen. En het is niet dat het per se een strijd is, maar hoe gaaf is het nou op dit moment dat er van IJzer tot Mokerij, dus eigenlijk van noord tot zuid, ook Venrooyse vastelovensmuziek werd gedraaid. Inmiddels zien in de Rooyse lente al tal van creatieve kindjes geboren. Verrekkers Mooi won in 2018 en 2019 het TVK, het Tiener Vastelovensliedjesconcours. En dus toert Verrekkers Mooi door de ganse provincie. Vandaag van Sint-Odiliënberg naar Velde. Deze wilden we per se hebben, maar ze waren bijna uitverkocht. Ja, en ik heb maat 45 en Klaas 42. En dit is de schoenmaat 48. Dat wilden ze per se hebben. Dus we hebben gewoon 3 paar sokken aan. En ja. Papier in de neuzen. Papier in de neuzen. Pruufmar uit IJsselstein de finale gehaald. We hebben natuurlijk Goed Zat uit Veulen de finale gehaald. En we hebben natuurlijk Björn en Mieke. En het was vorig jaar in Maastricht. Ja, maar 3 liedjes in de finale, dat was echt. Ja, daar ga ik nou nog van glimlachen, zeg maar. Dat was echt fantastisch. Naast deze artiesten van het LVK en de TVK of KVK, denk ik ook wel dat de live bandjes hier in Venray echt een grote rol spelen. Dus je krijgt hier heel veel kansen in het zingen met elkaar. Ja, noem maar een lied op en je kunt op het podium gaan staan hier in Venray. En gewoon lekker de vastelovend zingen en proeven en voelen. Dus ja, dat. We hebben ooit een keer een workshop gehouden. Toen het bij ons echt ja, gewoon niet goed ging met de vastelovensliedjes. Hebben we een workshop gegeven van, kom eens kijken hoe wij hebben een avond. En daar zat René Verschuur van de Todderzeg bijvoorbeeld ook bij. Van, kom nou eens vertellen, wat moet ik wel doen en ook vooral wat moet ik niet doen om een succesvol liedje te maken. Wat wij daar met opgepakt hebben is dat alle artiesten die zich inschrijven, die kregen een begeleider. En die worden in principe van A tot Z werden die begeleid. Van hoe haal ik mijn microfoon vast? Hoe sta ik op de bühne? Sterker nog, ik sta met repetities gewoon te filmen. En dat klinkt dan heel raar, maar als artiesten dat terugzien, van, oh, ziet dat er zo uit? De commissie liedje heeft ook nog zeg maar de tienertak en die noemen ze de Rooyse top. Met TOPP en dat staat voor tieners op podium platform. En wat ik er eigenlijk van geleerd heb is meer van doen, kansen geven en benutten en veel wat hoort. Dat vind ik er ook wel bij huren, want hun zetten zich keihard in, wij willen wat terug doen en idem dito, dus andersom. Als ik persoonlijk mag spreken, denk ik dat toen wij voor het eerst meededen, dat je dan nog best wel onzeker bent. Dus je staat daar en je weet dat je een liedje wil gaan doen, maar je weet niet voor wie is dat dan? Wat komt er daarna bij kijken? Wat zijn nog de mogelijkheden? Waar kun je optreden eigenlijk? Ja, en hoe doe je dat allemaal? En hoe ga je daar zeker staan? Ik denk dat zij daar echt daarbij helpen. Dus het organiseren, hey, waar moeten we wanneer zijn? En hoe sta jij op een podium? Hoe klink je?
ja, hoe kom je over? Daar vooral. Voor de wereld op zien kop Zandstrom. En voor de zon 3 dagen niet onder kan. Voor de wereld op zien kop Zandstrom. Dan zullen we altijd in blijven gaan. Ja, dat is echt bijzonder. Ik vind dat echt iets wat begint bij een TVK, wat 2 keer wint. Dat gaat meedoen met het grote festival. En het zien kinderen. En die zitten natuurlijk ook in een overgang naar volwassen worden. En dat is als je gaat zingen is dat natuurlijk altijd wel een dingetje. En ga dan maar op een groot liedjesfestival staan. Ja, dan is dat altijd wel althans ik vind het altijd een dingetje. Maar je weet niet hoe dat dan valt. Ik denk wel dat wij hier spreken over een vasteloversfamilie. En dat het zowel de Pielhaas als de Hazekeutel een vereniging is, allebei, die echt draaien op vrijwilligers. En natuurlijk huurt er ook wel eens een sponsor bij die financieel wat regelt, maar met name draait op vrijwilligers. En dat maakt dus ook één grote vasteloversfamilie. Ja, ze zeggen wel eens naar de top komen, dat is niet zo moeilijk, maar om er te blijven is veel moeilijker. Ja, dat is denk ik ook wel een mooi Pielhaasverhaal, dat wij daar ook op een of andere manier is door de vereniging wel breed genoeg voor, loopt de ervaring genoeg rond om daarvoor te zorgen dat we zien om door te blijven. Maar dan nog zie je afhankelijk van wat er komt. Want ja, ook pak nou Björn en Mieke die al de afgelopen jaren, heb ik horen zeggen, de meest geboekte artiest in Limburg zien. Ja, die gaan er ook een keer na met stoppen, hoop ik niet, maar die zullen dat ook een keer minder gaan doen. En dan moeten er ook anderen op gaan staan. Ja, en je ziet dat daar nou een keer verrekkers mooi staat. 3 dagen op de kop, blijf ik blijven. Hier boven het bos. Het looders niet los, nee niet los. Wat ik dan een mooi voorbeeld vind is dat we eigenlijk alle 4, misschien de een wat meer en de ander wat minder van verrekkers mooi, nou veel de vereniging zich inzetten. Waar ik dat zelf doe als lid van de Rooise Top, doet Jonas bijvoorbeeld iets in de PR en is dan Sanja en Sanne hier ook dukker op de bühne met Circus Mug. En, of doen we iets voor de Hazekeutel of voor de jeugdvastelovensvereniging hier en daar. En dat is dan een beetje dat terugbetalen. Ik hou het wel van om pulletjes te houden in het leven. En mijn pulletje stond op de finale van het LVK. En ja, dat is uiteindelijk, ja, mag ik eerlijk wel zeggen, wel meer dan geslaagd, zeg maar. Maar we willen dat beeldje willen we wel een keer verder op de schouw hebben staan. Ja. Dat zul je wel niet voor de huidige commissie, of ook voor de huidige commissie, maar ook voor ja, eigenlijk wel de hele Pielhaas en heel zingend Van der Rooij die daar, want ik weet zeker als wie dat ook mag zien, of dat dan Pruuf maar is, of Goed Zat, of Björn en Mieke, dat we allemaal trots zien dat hij een Van der Rooij staat. Ja, daar ben ik heilig van overtuigd.